Jean-Paul van Gastel, hoe beoordeel je de prestatie van jouw ploeg vanavond? Onvoldoende. Dat is een duidelijk antwoord. Ja, nou ja, goed. Ik vond dat wij met name de eerste helft slecht gespeeld hebben. En dat wij niet de passende antwoorden hadden op de veldbezetting zoals Veendam die had. En dat we dat in balbezit, met name in balbezit, niet goed gedaan hebben. Strooi je dan de vier open kansen die je dan toch creëert een beetje zout in de, zand in de ogen? Nou ja, goed, die creëer je dan. Kijk, het verschil is met de Dordrecht-wedstrijd waar ik echt van genoten heb. Dus daar maak je wel de goal. Als wij hier een goal maken, dan gaat het weer makkelijker. Maar goed, die blijft dan uit. Maar ik kijk even door die kansen heen. Ondanks dat we ze creëren, ja, vind ik dat het spel te laag in de handelingen, te veel lopen met de bal, te weinig pasen, verkeerde keuzes, enzovoort, enzovoort. Met het gevolg dat je nog bijna dreigt te verliezen. Nou ja, en je weet hoe het werkt, dan de enige kans die je tegenkrijgt, dat is een goal. Maar ja, goed, maar toen vond ik dat we toch zijn blijven voetballen, niet gek hebben gedaan en gewoon daardoor win je hem ook gewoon nog terecht. Hè. Je maakt nog twee goals en ik vind dat die jongens dat hebben ze echt goed gedaan. Dat je dan toch nog even de wil hebt om die wedstrijd te winnen. Dat vind ik heel positief. Ja. Nu is deze week het nieuws naar buiten gekomen dat Ronald Koeman hoofdtrainer van Feyenoord wordt. Jij wordt assistenttrainer. Waarom heb je daarvoor gekozen om dat te gaan doen? Nou ja, omdat ik een wens had vorig seizoen al dat zou passen in mijn carrière. Dus even naar mijn eigen bv'tje toe. Nou, dat hebben we toen intern besproken. En nu deed die situatie zich voor om, ben ik gevraagd om Ronald te assisteren. En daar heb ik mee ingestemd. Want heeft Ronald jou persoonlijk gevraagd of heeft Martin van Geel dat gedaan? Martin is degene met wie ik contact over gehad heb. Wat heb je daar ook met Ronald contact over gehad? Na de tijd dat hij had mij gebeld van joh, ik zie het helemaal zitten, we kennen elkaar goed en alles wat daarbij komt kijken. Want even voor de duidelijkheid, jij van Bronckhorst en Ronald Koeman hebben nog nooit samen verloren bij Feyenoord? Ja, ik heb de statistieken aanschouwd, ja, dat belooft wat hè. Koeman zei vorige keer toen hij kwam dat hij kampioen zou worden. Ja, zeg altijd beloof wat. Ja. Maar Ronald Koeman gaat dus hoofdtrainer van Feyenoord worden. Waarom is dat een goede keuze voor Feyenoord? Of niet? Nou ja, goed, ik denk dat er een nieuwe man met ervaring is. En als ik kijk, zeg maar, toen ik bij Feyenoord kwam als speler, heb ik van deze man zoveel geleerd. Die echt voor mijn carrière als speler enorm veel betekend heeft achteraf. Kleine tips, informatie. En ik denk dat hij heeft toen ook Feyenoord als elftal verder geholpen. Nou ja, ik verwacht nu als trainer precies hetzelfde van. Hè? Dat ik er sowieso van hem kan leren, dat ik ook dingen toe kan voegen. Ja, en dat hij ook het Feyenoord elftal beter gaat maken. Want het zijn allemaal jonge jongens en die kunnen wat met dat soort tips? Nou ja, ik denk de ervaring die hij heeft, als je naar zijn lijst kijkt, hij is drie keer landskampioen geworden. Twee supercups, twee bekers gewonnen. Ja, het is niet... Zomaar één uit de zesde klas. Maar hij is wel de laatste twee keer bij zijn club ontslagen. Ja, maar dat zegt mij niks. Nu heb jij met deze groep gewerkt, met een groot deel van deze groep. Waarom klikt het zo tussen jou en deze jongens? Ja, nou goed, ja, dus het klimaat wat op Varkhoort heerst. Een heel veilig leerklimaat, waarin de jongens in prettige omstandigheden kunnen opgroeien. Neemt niet weg dat ze natuurlijk wel behoorlijk aangepakt worden, maar wel... gewoon een heel veilig omgeving voor hun gecreëerd wordt. En de werkvloer is heel bijzonder op Varkhoort. Heel veel mensen zijn betrokken bij een proces met kinderen. Waar de wasdame tot de buschauffeur tot de trainers daar heel hun ziel en zaligheid in leggen. En ik denk dat die gasten dat als prettig hebben ervaren en herkennen. En hun ei hebben kwijtgekund. Zich veilig voelden. Ja, en door zijn gestroomd. Dus goede dingen worden niet vergeten. En moet jij dat ook weer een soort van terug gaan brengen in de groep? Dat gevoel? Nou ja, weet ik niet. Ik moet met Ronald nog even communiceren met Gio samen van hoe of wat. En dus ik kan er nog niet op vooruit lopen. Ja. Ronald heeft al wel gezegd, voordat hij gepresenteerd wordt, we kunnen gaan verrassen. Heeft deze groep daar de kwaliteit voor? Ja. Amen. Amen.